Je hoort een stok bij het horen, dus haast mee naar poeder. Is dit je eerste keer? Nee, dit is net mijn eerste keer. En die van buurman? Nee, ik net die van mij, nee. Wie is hier een hele bijzondere oefening, waar is het goed voor? Af van het bovenlichaam, maar dat ik wat los en warm word. Maar dat biedt veel uit me zo belangrijk om lekker warm te worden. Dus daar willen we ze wat warmheid op een leuke, sportieve manier. We zetten 1 voet achter en die oren ervoor. En je steen, hoekt jezelf op en je is weer steen. Ik ga een wetenschap wat ik daar vanuit de zang kan, dan krijg ik een kratje speels van iedereen. Dus geef mij een mooi muziekje. Wat ging je nou mis? Hij liet de stok los. Dus dan klapt het terug en dan krijg je hem vol op in het kruis. Hè? En je hier nog zo zijn, hè? Vasthouden. Al lees met de bek in zon, vasthouden.